Dit ben alle geluidskanten, ja, dit nee, gewoon mooi. Het is vermeld. En wat doe je daarnaast mij? Ik strooi het lang en als kalk eigenlijk zit. Dus daar bist je aan de gang met je ijskaal? Ja, je hebt de hele dag werk maar als ik het jood überhaupt ook krijgen. Oh. Zal ik een treddenplaat gooien? Het werk vind ik altijd wel prachtig. Ja? Ja. Maar werk is er net, zit ik altijd. Pieter is lekker aan het werk? Ja, zeker weten. Moet ik. Ja? Want ja, moet wat gebeuren, nou? Het zal aan spreken hoe het gaat. Ja. Of dat wat lukt of niet lukt. Want nou lijkt het er wel wat op? Ja, hij zei het, krijgt nou een mooi strooibeeld. Ja, ik zelf zie dat het helemaal niet, het slecht zien, maar ik zeg maar tussen de 2 en de 10% zitten. Mijn huid is ophouden te burgen. En het leenwerk doen we er altijd bij. En omdat er dan net met z'n volle zeer, ja, toen je de keuze dat ik het aan wil. Ja, ik weet, ik ben er zij instapt. Is dat driven nou 4 weer? Ja. En gaat goed? Op zich gaat het wel hartstikke best. Jo, ik kan haast niet meer werken, maar je rennen nogal in overal om. Ja, ja, ik kan het stilzitten, joh. Nee, ik moet wat doen. Ja, ik kan niet in huis zitten. Nee, hij is altijd wel, gaat altijd wel terug. Ja. Nou, hij is altijd wel optimistisch, nevens wat er het. Nou, die doet het regelen of wat en ik vling wat op het aardegrond om het samen te zeggen. Zij hebben er al wat verdeeld. Een hele reis, hè? Ja. Ik ben alleen bezig. Ja, best nog wel een bezig. Ja. Is dat al lang dat je haast niet meer Sjen kennen? Nee, ik heb nou ongeveer 6 hier. Ja. Ze weten net wat het is. Dat krijgt het minste. Dus er zijn heel veel biersmensen, maar Pieter dat hij dat Ik nou... ben heel wies. Ja. Ja. Ik ben heel wies met Pieter. Ja. Ik zie Pieter elke dag. Ja. Ik heb wel wat grootschap, hè? Dat er dat dood is, zal wat heen. Ah, goeie. Goeie. Wat ben je hem aan het doen? Wat is er? Nou, wij wien van een keer wou zeggen, die moest zijn grauwe buizen omstappen. Hey jongens, het zijn die filmers! Kijk! Nou, filmers! Jongens! Kijk, daar is een filmer! Die filmt ons! Hey, jongens, maar hoeveel soldaten ben je? 4. En wat ben je hem aan het doen? Legertje! En hoe doe je dat, legertje? Cordel zitten. Zo. En dan is het gebeurd? Nee. Dan gewoon weer verder doen. Ja, 10 seconden op de grond, hè. Weet je? Want ben je via wat leuke dingen te doen in de Ron Riep, had je hem vrij, hè? Ja, speeltuin. En veel dingen doen dus. En doe je hem ook vaak legertje? Nee, net echt super vaak. Nee. Nou even. Nou, hoe kwam je hem op het idee om legertje te doen te gaan? Nou, wij kwamen walkie-talkies tegen in mijn kamer en toen dachten wij van, misschien kunnen we wel een legertje doen. En is er nou een van je met heel goed in legertje? Hij. En waarom ben je er goed in? Nou, ik speel zelf ook heel veel spellen van het leger.
En ja, ik doe het meestal wel ook. Nou, ik doe het meest altijd. En had je hem nog op elkaar schitten, maak je hem dan ik loert of zo? Want hoe weet je nou dat je in je rekken gaat? Nou, zit er ook geloerd op. Nou, bij deze wel. Want deze doet heel pijn. En dus dan zegt hij wel auw. Schiet maar eens. Nee, niet doen. Schiet maar eens in de lucht. Nou, dit is niet een goed maraatje. Ja. Nou man, succes nog maar legertje. Komt het ook op tv? Wat goed is al. Jippie!